Het wordt altijd mighty, ik al wordt winterlang. Het stik draait alle jaren om Anna die ten bistenopvang had. Ze krijgt een hersenbloeding en dat verroert het alles. Schreeuwster Ted Roosendaal woont net dat het stik ien op ien haar levensverhaal worden zou, maar ze broekte het als inspiratie. De overprikkeling vond ik heel lastig, omdat dat me heel erg onder andere van de mierskip houden. Omdat onze mierskip vol met prikkels zit, kon ik eigenlijk nergens meer om mij doen. En dat vond ik zo'n beheining, werd heel veel mensen net van afwitten. Actrice Nienke Heeg speelt Anna. En als starreading binnen de acteurs naar het revalidatiecentrum in Beetse Zwerg West. Nou ja, het zit hem heel erg in de duistere dingen, denk ik, in dit geval. En ik denk dat wij dat alle wel een beetje weer kennen. Als je help nodig hast of zorg, A, dwars het te vregen. B, dwars het te accepteren. En C, hoe biedt diegene het aan? Schouder leeg. In het stik is het Klaas die Anna de helpende hand biedt. Speelt toch Wibo Smits. Wat is dat? Maar hoe helpen je nou in je mij een net onberne hersenletsel? Het is heel ongemakkelijk, omdat ik net weet wat zij wil. En het is vaak te druk. Vaak ben ik te aanwezig voor haar. Van doe maar rustig, doe maar even niks. Dat helpt soms volle beter even niks te doen. Maar dat is lastig van mensen om even niks te doen. Bij dit stuk hoop ik, we spelen het door de hele provincie in alle Jalitse dorpen zeggen. En in elk dorp ben je mensen die dit hebben, dat er correct een beetje meer begrip is. Als diegene komt op een feestje, hoe mooi is het dat hij toch even komt. Door even de radio uit en dat hij weer betiet naar huis gaat. Ze is dan bijvoorbeeld net, nou je snel al hè, maar ze is, goh wat fijn dat het toch even wierst. Dus een lietstukje begrip kan als een soort wan.